Hij is de werkelijke. Klaargeling. Dat is een mooie soort, pastor, om hierdie mense die skrif te bring. Want hulle is nie gesag nie, hulle sal ek nie vergeet nie. Dan kom Karel met die moeder en die kort moet gesê word, skrif moet gegee word. Ja, dat is right. Halleluja. Dat is geling. Zeg nou weer, hoe je kan voor de ogen, als iemand een vrijmoedag heeft, breng die skrif. De schrift. Prijs de naam. Zo, de rest van ons ondervind, maar hoe die ondervind, geen literatie, die nog, dan moet je maar ik ben het team van het eerste, die hebben we heel nodig, van Jeruzalem verheerlijk. Yes, Lord. Jeruzalem moet gebouwd worden. Ja. Jeruzalem moet verheerlijk worden. Hij zei, ik zal je zwijg niet, dan ben ik van Jeruzalem, ik zal je stem niet. Yes, Lord. Jeruzalem moet verheerlijk worden. Yes, Lord. Halleluja. Glory. Halleluja. Renew your mindset. If your mind not healthy, you are not healthy. Amen. If your mindset sick, you are sick. Yes, Lord. You have this. Yes. Heer, ons prys U. Yes. Amen. Hallelujah. Yes, Lord. Praise the Lord. Sampai sekondane. Yeah. Kauka. Kau kare. Yesus. And that's why in this weekend, muni foute, au enesa, maisa, kalau ene ube, moet je gaan kasen. Yes, Lord. Praise the Here. Die goeie kawak. Amasi. Goeie Amasi. kawak. Dat verkuwing. Die mas, die taal van ons christelijke taal, ons praat in christelijk, die zitten zelf zo. Want dan moeten ze weer ontdekken en toe. Zou dit toch ons zitten dat ik dat we iedereen afsnijden. Had dat gewoon niet samen in hassen en dat afsnijden. Halleluja. Eso is mijn Want hij is werkelijk. Yes, Lord. Amen. Jezus. Cara, kau guys ya. That's right. That's right. Amen. Yes, En dit was een probleem voor die mensen. Het was niet mij niet. Dit is. Dit was een probleem. Jullie gaan niet verstaan niet. Dat is dat de heilige dat je niet meer je moet mengen. Want je weet waarom mengen ons niet. Die meer. Als die karma, als het tak is, Opa is inbouw is. Opa, als die keier dan zeggen we ook, ik heb hierin geloofd was nog. Amen. Dan weet ik. Maar dat doe ik dan echt geloofd. Maar die mensen zoeken steeds gaan ze. Yes. Die mensen zoeken klaar gemaakt goed. Ik cover me. Tayo mo humihin. Tayo mo kung makakuhin eh. Amasi. Nilapahil. Ama sei. As Allah al-Arham en met je bediening kan begin, dan staan het bij die. Hoe je kan rekken. Yes. Ons je betua. Zo ons mensen als daar de karma leert is, dan moet de karma leert moet mensen nooit of mensen, hij moet zo uitleven. Dat daar de karma kan ontstaan. Nee, anders bediening moet gaan niet. Amen. Karma moet worden uitleven. Alles het 2, alles het 3 moet. En het daar. Dit was die apostolische leiden.
Here ons prys U. Hoe God so aan gelei was. Van dit wat die Here gee, sal anders wees as die mense. Yes, Lord. Hy is nou van jou. Amen. Want hy gee hier, soos hy wil hê. Nie soos wat die mense wil nie. Amen. Daarom is al die dinge gepas die, jy moet die Here op jou knieë soek. Amen. Jy moet vas en jy moet bid om jou gawe te kry. Yes. En jou jouself te vind wie jy is. So ons moet onsself vind. En ons moet ons staan ken in die Here Jesus. En ons moet onze roeping vernieuwen. Here ons prys U. Halleluja. Halleluja. Amen. Amen. Nou, wat is die manier? Wat is de manier? Moet ek my roeping kickstart? There's many ways. Amen. Die keizer as de keizer. Yes. Kom uwasa. Die level wat die Here wil hê, wat ek moet wees, ek moet weer teruggaan. Ek moet kyk, waar is ek nou? Misschien, kyk dat ook kyk. Wat dan? Halleluja. Jy sal van jou vind, my geestelike vlak van jou vind nie. Ek is nie meer by hier, die vlak van die Here my gevind het nie. Amen, ek Yes, het nie yes. afgedwaal. Dan moet jy stil staan. Dan moet jy stilstaan Hey. en jou lewe evalueer. Halleluja. Yes, Lord. Amen. Yes, Lord. Iko kawa sako. Amen. Yes. Praise the Lord. Saka o ako. Sa ori ang tungtong makat. Jou letter. Sa ori ang ako. Kawan mo ako. Amen. Ako, di ko mo das split. Amen. Want jy dat die jaar is ver. Amen. Die jaar is lang. Amen. Daarom moet die jaar nog lang is. Moet ek my roeping vastmaak. Halleluja. Yes, Jy Lord. wacht na geen my woord maar. Jy weet nie my woord nie. Amen. Deze wil vrug van geest nie. Amen. Ja. Amen. Renew your mind. Amen. Yes. Jy weet wat die mense, wat mindset vernieuwen is. As jy met die internet connect met die mense, het hy sy ander story nie. Dis the story van Christus. Yes. So. Wat jy gaan my gaan lei. Ai. Amen. Sy weet hoe hy moet maar. That's right. Sy het jou belangrijk. En Yes, jou Lord. gesprek. Amen. Amen. Hoe jy goeie kies en Allah. Hy sê man, hoe. Ek kan na wat sê. Yes. Yes. Voor ek kan doen. Amen. Ja. Let's go cook on you. Yes, Lord. Yes, Lord. Hey, maar zo zal je in je hart best niet hebben. Hoe gaat het nou mee? Amen. Maar wanneer we naar één pas position in voor mij. Kijk, maar eerst kom je bij. Het is aan het één van mij jou. Yes. Yes. Jij. Yes, Lord. Hij zei haast kom. Zeker niet dat hou vast niet. Jij moet dat laten voorbij gaan. Yes. Yes. Ni Ah, akin. ah, moet je doen dat niet. Apa tu? Maar we zoeken het hier aan mij. Hij we zoeken het jou. Amen. Dus kom nou goed, jij staat goed aan jou. Yes. Apa Ik denk met jouw woorden. Werk met jouw mind. Je kan niet slapen. Apa tu mat saya? Hij zei haast kom. Halleluja. Sorungan. Amen. Dus daarom ons hier hebben, hier is om van ons te vernieuwen. Wat zegt Romeinen 12? Romeinen 12 vernieuwen jou. Ga moet lezen dan, mijn vrienden zitten daar. Vernieuwing van je gemoed. Maar ik moet bijna los nu. Ik moest nog binnen gaan, ijselijk. Rumi. Dan komt het. Hey. Romeinen 12. Wees nie aan hierdie wêreld. Ga wat dan, kom maar, maar eens lezen. Ja. Kom maar. Mi zijn. En je wordt niet aan die wereld. Eens, dat moet wel Ik zien. word eenzaam. Ik vermaan jullie dan broeders. Bij je ontfermen met God. Dat je de rug aan me stelt. Als een levende, heilige en aan God welgevallige offer. Dit is de vriendelijke God. Dai pat net daar is hy nommer 1 wys. Hy nommer 1 praat so baie. Kyk, dat is jou redelike God
Ay, grabe naman. Mga piskin pa sa verontmoedig Sinti sa uling ate ilo ba mga Kristi. Kasi ilo ba mata namin kaya mo sa iba. Yes. Kaya na Jesus. Isa uling ate. Ilo amsi. Sa ima kira sa uling ate ilo ba. Di sa eres na kasta. Di mo tuloy di mo vernieuwen in je gemoed. Breek kan je breek, want er is nog veel. Wanneer er altijd is licht. Er is licht, hij breekt, want er is licht. Exactly. En de verhouding met God niet, amen. Halleluja, waar is de verhouding met de Heer, amen. Halleluja. Wees er nou. Amen. Zo jij moet een verhouding in. En die verhouding, moet je vernieuwing ontvangen. En nog eens. Zodat je die vernieuwing jouw mind kan zijn. Yes, Lord. Zie je dat? Amen. Amen. Change your life. Nee. Halleluja. Amen. Die man de accept en alles te mensen. En dat is heel wat weet. Maar ik kan die man ergens heel vet. Hij zal ook niet meer van de hele langs gewoon niet. Amen. Oh, Heere, precies. Yes. Jezus. Yes, Lord. Hij doet me. Glory. Net hier het gaat gewoon uiteindelijk nog hij zit koesten. Wij zijn nog van de amen. Yes, Lord. Als ik dan aan in klaar daar zo, dan zeg ik van hier, wat mij veroordelende geest of hij fout van geest. In dat focus. Halleluja. Yes, Lord. Praise the Lord van de Heer Jesus. En op het losse, zijn gewoon altijd in eindtoon. Ik word aan die karak eisen. Amen. See. Karak, met wie verandert de mindset. Is een opgewekte mindset. Amen. Verandert de mindset is vol liefde en encouragement en motivation. Yes, Lord. Wat je mind. Glory. Maar hoekom? Er is een punt wat je kan vernieuwen. Amen. Amen. Het is Amen. niet meer gedaan als wat je eerst gedaan hebt niet. Yes, Lord. Als je je broer, dan maakt me niet. En dat moet er zo jammer eigenlijk. Maar zij toch met de oprechte motief, maar misschien niet heel goed gedaan. Ik zeg het echt nog voor haar. Maar van ons schrijf ons op. Brengen we. Gaan we zich ook naar toch niet naar hier. Dan kijk je, is dat is dat toch aan je zoeken toch oprechte. Je moet met dat oprechte motief toch opgestaan hier. Die zie ik toch. Maar zij zit bij best, dat is schrijf gezegd, is niet. Maar het moet gebruikt worden. Maar het is misschien liggen bestaan. Amen. Wat zit mij nog in haar intrede, maar Mama see. Mama see. Amen. En ook ik ook eentje, hij zegt, die was niet, ik weet niet hoe we dat gaan zeggen. We zitten net hier nog, die weet ons eerder gezongen. Ik denk de handen klappen. Ik krijg mijn handen en zeg, ja, ons heeft ook die muziek gelezen, die ritme van die muziek gelezen. Yes, Lord. Kijk, Oh, Jesus. Amen. mijn dierbare is, luister ook, terwijl je de geest is ook, die ritme van die drums. Je moet zo erg schakelen, wees niet goed, dan zit naast Hey, Alsjeblieft. alles moet samen gaan. Dat kan ik bij je zeggen. Dat kan ik nog altijd aan. Listen now. Kom eens doen. Ik kan niet kort als naam. Nee, kom maar gauw. Trek terug, eerst zo'n handenklap. Want het trekt moet in elkaar. Ja, hoe is dat? Waar je exact is niet. Wees nog één verstand, kom. Ik wist net het. Meerderheid niet, want dan is in het waar je nodig is, apostel, een nuchtere verstand. Maar verstand wordt gebouwd. Amen. Hoekom is mijn verstand zo? Hoekom verstand ik niet zo direct en niet? Je moet weten dat hier nog zo direct en het verstand. Deze power, deze herpower, deze motivatie, amen. Yes, Lord. Motivatie die kunnen, de mindset aan asakayo, die was gewoon, deze is dat gewoon, was nas, ikmas, was raad, mooi. Amen. See. Amen. Yes, Lord. Ang muda kini asakayo. Pwede ka mo kini, pero kasi, elosi, kung talisin. Ang mali ang magatingan, kapatay ko. Kaya pag-in mo is, kontra as pag-in beres. Amen. Yes, Lord. Listen now. Glory. Amen. So, di naman ko, ay ba
Amen. Yes, Lord. Haleluya. Amen. Hapla po sa buhay. Amen. Di ba ni Danas mo, kaya mo daw, uwakye, kaya mo nakaba nakakisit. Kaya mo na umfang nakakisit. Amen. Halleluja. Amen. Kaya mo daw umfang en, kaya mo kan probeer. Ja. Kaya mo kaspier po. Amen. Want daar is dat voorkomen in jouw geestelijke leven. Amen. Want die Heer heeft jou diervat. Yes. Amen. Yes. Elke kind zijn zwakheid. Elke kind zijn sterpunten. Nee, maar dat je half aan de muro. Wie ben je van mij? Wie ben je van mij? Amasi. Ons daar. Lekker met mij ons daar. Even jou. Even jou. Alsjeblieft. Amen. Saya kira mau kasih try. Yes. Udah. Tidak ada lain mas nak sepuluh sih mereka deh. Kali kan aku yang ama elis tak. Tidak kaya deh, tidak kasih. Alis tahu. Aku masuk mana? Alis masuk. Alis put straight. Amen. So wanneer zij dit dingen en vervulling komt in onze geestelijke leven, alles toe is kijk. Kijk denken, kijk praten voor je niet. Is het echt niet? Species. Nee. Je kan niet zo kijken als het Amen. Ah, Yere, praise you. Yes, Lord. Yere, praise you. Yes, Lord. Geen boete. Geen isliman. Geen mati. Noah. Cingoma sen. Karena baik satu es ini ada. Makanya yes. Namaste. Ah, Yere. Yes, Lord. Digo kopi. Kaisa isi tak ada kopi isi. Kaisa isi tak ada kopi. Hey, kita kain. Amen. Kita yang harus mati. Kota. Amen. Yes, Lord. Kaya mo sige zomaar naast. Ah, Jesus. Hey, Yere, praise you. Dit is toch nu verhouding. Wat je met kwaad skrap kan maken. Kwaad skrap kan maken. Praise you. Ik onthoud. ik onthoud. Zodat dingen in jouw leven moet veranderd worden. Die mensen, als ik in de geest aankom, dan gaat alles harana los. Sneeuwwit wordt los. Amen. Sinds je maar weer kijk kwaad dat doen. Kijk kwaad. Deliverance. En jouw kamer. Jij ontvangt deliverance. De geest van de Heer met je reino. Yes, Lord. Halleluja. Glory. Yes, Lord. Ay, neem het door reino. Ay. Halleluja. Praise the naam van de Heer die met ons hoefie aan het krachten zoeken. Ons hoefie bij meneer wat te spreken. Dat gaat zoeken. Meneer spreken. Ons hoefie. Want we kijken, dit is dat. Dit moet zijn geen zin. Boe, de man die. Dat gaat. Maar ik wil haar voor je dat niet. Amen. Ah, Yere. Halleluja. Yes, Lord. Maar die en ook als dat een akka. Amen. Kami sana ki kita tukun aku saburu. Yes. Yai. Yes. Ons kini mas sang memang urut segera. In aku sang alikna kamai sang. Yeah. Glory. Jadi mas now kan tu khun khateng muai pan. Mama say. Ini. Amasi. Ini segera datang ke klub sama. Ini aku pergi ke klub. Maar we horen. Yo. Oh, klaar. Oh klub. Wat maak die klub? Oh ding. Oh tangi muknya. Hij moet de links of rechts kijken. Dat is wat ik vraag. Dat is wat hier komt. Amen. Dit is net te doen wat die mensen gedacht is. Hoe die mensen jongen kijken. Hoe die mensen jongen act. Dat is net. Dat is een ander eind van dit. Nu komt er naar bezig op die document gaan. Amasi. Namaste. Ah, Yere. Yere, praise Dan ben ik lang. Hoor, neem maar aan de weka. Neem maar aan de weka. Voor je ziet je nou weka. Die kijken dus ook als langer. Maar die dan niet. Kom je weer goed niet. Glory. Amen. Yes, Lord. Amasi. Tina sunu si Abraham. Rilekhan kasi rilekhan. Oye, kasi taga. Oh, taga. Mus Abraham ka. Mus Abraham nga lagi ka. Yes. Ekan, 1 minuut sa tayo ka na.
Ano ka ba? Di sa kurma ako sa kamasa. Di mapasik na. Asa kayo ba? Di ka namin na ko eh. Sabi ang basta is every Wednesday. Hallelujah, Father. Yes, Lord. Yes, my family. Glory. Ay, kasi Coffee Palestine, pagkakagay. Kasi Jerry Palestine, pagkakagay. Kasi Sandy Palestine, pagkakagay. Kasi Karen Palestine, pagkakagay. Kaya nakatang pagkakagay. Kaya nakatang. Amen. Wala ko na karo tayo eh. Kasi problema ako sa dumati. Pagkakagay. Amen. Amen. Sige, susa kami. Oka. Sila si Robert. Ya ama si Kung nagkiliti ko kumak, and yung fruhili. Pagkili pa din, kaya kita kang sige. Dito ko to. Dito ko to. Dit maar is dit bring a renew van je mindset. En hoe doe je het? A renew, amen. Zo leren, dat brengt a absolute, onbeweeglijke focus. Yes, Lord. Glory. Preseno. Jesus. Amen. Yes, Lord. Zoals moet ik komen om altijd gebeweegd te worden. Amen. Amen. Praise the Lord. Here, praise Him. Marieke Toro, Marieke komt te maken met Jezus. Hij maakt alles goed. Hij zegt nog geen vermeerderd. Yes, Hij Lord. zegt vrouw, hij zegt vrouw, rood voor goud en zilver. Hij zegt vrouw, die kan op mij de Maria zijn. Werk eigenlijk op hem. Met smekkelen en gemeente moet je deze begrippen. En God moet bekend worden. Amen. Ama say, Yahweh. Praise you. Yes. Yes. Lord. May man istimbitahan mo at sumigat. O bakit? So sa kape. Yes, Lord.